Het keertsen is wel los, maar we maken even een liedsietspronkje. In het tennis ga je Roger Federer. In het voetbal hebben we tegenwoordig Barcelona. In het golf ga je Tiger Woods. Here it comes. Oh my goodness. Oh wow! En in het keertsen hebben we... Die van het bos misschien. Nou, dat zal Bos CS wezen, neem ik gewoon. Ja, nee, die maakt momenteel de chance uit. Jan-Dirk de Groot. Leuk grapje hè, van Reze Pieter. Hij bedoelt dus zijn eigen parcours, zijn uitles. Nou ja, ik denk dat wij van onze eigen kracht uitgaan. Dan kan ik mezelf niet afvallen en dan heb ik een van de betere opslagers bij me. Absoluut. Wat zelfvertrouwen. Nou ja, zonder dat vaart niemand wel. Het is mooi, dat zelfvertrouwen, maar Reze Pieter weet ik wel, het parcours van Gert-Anne van der Bos is heer en meester. En dat al een aantal seizoenen lang. Dat weten de orenpartouren namelijk ook. Ja, dat stond van tevoren stond het inderdaad vast dat het parcours is waar wij toen op boksen moeten. Op alle vlakken ben ik gewoon de beste. Nou ja, en dat klikt nog en dat is mij ook gesteld. Ja, dat is heel moeilijk te bekeersen. Wat zou dan dat tactiek wijzen, Matten? Wij op precies pakken kunnen. Ja, dat is in principe, als je het nou binnen, als je het nou zegt, dan is het heel simpel. Dan zou je zeggen van, gaat aan een keerts, beziek je van Daniel wat punten maken. Ja, en dan teken in de keertsen en die heb op Daniel. Dat zou in mijn eigen tactiek wijzen. Maar ja, dat maak ik al dit slagje vanzelf. Viel je hem dat je hem altijd maar het te kloppen parcours binnen? Nou, ik weet niet. Op zich niet, want als we dragen dan zit ze al te juichen. Dus ja, daar strijden we een beetje voor om dat te zien te gaan. Een van de parcoursen die het Van der Bos en consorten misschien onken is dit parcours. Volkert van der Wij en Karel Nijman in het perk en het goedold Johan van der Meulen als opslager. De Woordman is weer waarom op de Frieske Vion. Na een ier scheude piloot in België is hij maar al te blij dat hij weer waarom is in Friesland. Het gevoel is heel goed. Ik ben heel goed ontvangen, dus in dat opzicht dan, ben ik heel blij dat ik hier weer ben. Ja, mist het Belgische kids net? Nee, ik heb er net een moment mist. Nee. En op zich het gaat ook wel aardig keertsen, dus dat scheelt natuurlijk ook. Zou het net goed gaan, dan is misschien wat meer heim bij gewoon, maar dat absoluut niet. Nee, ik heb het tegen naar mijn zin. Een oren-uitdager van het parcours van Van der Bos is het parcours van Martijn Olijnsma. In de Roriep, ik in de hele finale, maar hier super gaat het nog net. Al had dat ik een reden. Olijnsma en Hielke Brunsma hebben van het keertseizoen een auto-ongeluk gewoon. En daar had benamen Olijnsma nog wel wat les van. In de hele finale is dan ik maar 4 om 1 in het parcours van Jan-Dirk de Groot. In de finale van zelfs ik het parcours van Gert-Anne van der Bos. En het wordt een fraaie finale. Het parcours van Van der Bos maakt te volle fouten en de Groten die keert ze verrekte degelijk. En pakken een verrassende vastsprong van Fjouwer om 1. Kenmerkend van het wedstrijd deze mooie boppenslag van Pier Piesma. Dat is vanzelfs net samen een parcours. Dit is wel het parcours van Van der Bos. Wat? Draaien eerst naar achter, even oorzetten en dat doggen ze. Ze komen waarom, ont Fjouwer eerst een gelijk. En ze komen zelfs op 6 Fjouwer, maar deze boppenslag van Teke Triemstra. Gert-Anne van der Bos dan. Had het dan net helemaal in deze partij, maar als hij op de proef gesteld wordt, dan wordt hij kremietig, dan wordt hij lulk en pleegt hij sokken zitballen. Zijn parcours komt hier dus op 4 van Fjouwer. Maar de Groot, Hiemstra en Piesma binnenknokkers. Osa degelijk en Osa toek. Ze komen op 6 Fjouwer en Reze Pieter Hiemstra keert hier van de keerts. 4 weersen liek dus. Jan de Groot maakt de opslag. 4 weersen liek, 2 gelijk. Spannend, laatste eerst dus. Hier, de poppenslag van Teke Triemstra. Jan de Groot appelleert nog wel dat die bal kweer gaat. Maar nee, dat gaat er net. Een boppenslag en dus 4 gelijk, Fjouwer 2 in het voordeel van het parcours van der Bos. Reze Pieter Hiemstra, daar kiezen wel op lieke zicht te brengen, maar brengt die bal boeten. Het parcours van de Groot op het D. 4 gelijk, 6-2 van Gert-Anne van der Bos. En hij onder opslag. De stylist uit Holwert had soms 10 opslagen. Werd een effect zit dat een biljarter als Dick Jaspers nog een puntje ontzoeken kan. Hij krijgt een putje die hij het laatst had. Die werkmaatje beslissend wijzen. En dat dotter. Hier ik weer een geweldige zitbal van Gert-Anne van der Bos. En dus wint hij het hier met Triemstra en Daniel Iziger de IJzerpartij in Dorriep. En van Iziger en van der Bos de eerste keer. Wat een geweldig gevoel, jou. Salpelmachtig. Ja, maar op zich is het nog niet eens heel top. Als je naar je opslag, ik vind zelf dat ik nog net steenwerk voor hier steen en het hiervoor. En het perkers in de finale is het gewoon helemaal super. En een opslag kan wel ietsje beter worden. Ja, oké, maar wacht je even. Nou ben je hem al een te kloppen parcours. Je wint eigenlijk alles wat er te winnen valt. En dan zou je het kind eigenlijk nog wel beter. Ja, nou, wel liet ik wel eens even wat stekjes vallen en dat maakt er nou even uit.
Koningin doorriep wat Teke Triemstra.